Nou, we zijn vandaag hier om, grotendeels is het om de sponsen te verplaatsen. En dat is omdat Cargill die wil de pilaren versterken tot aan 2 meter van het zeeoppervlak. En ja, dat betekent dus dat ze ook alle sponsen tot aan 2 meter dus weg moeten halen. En wij willen ervoor zorgen dat die sponsen niet doodgaan. En daardoor willen we die verlagen. Nou, wat we eerst doen is, we hebben verschillende gerei om deze sponsen van het pilaar af te halen. Dus we hebben verschillende gerei om die sponsen van het pilaar af te halen. En we hebben dan een ander gerei om de algen of andere organismen van het pilaar van een plekje wat lager weg te halen. En daarna hebben we vislijn die we dan om de sponsen heen wikkelen. En daardoor, het idee is dan om over een paar maanden terug te komen, die vislijn weg te halen en hopen dat de spons dan aan de pilaren zit. Nou, ik vind het gewoon, weet je, het is altijd gezellig, je zit altijd met de mensen die je kent en weet je, het is gewoon, je voelt ook gewoon alsof je doet iets goeds, weet je doet iets goeds, je helpt de natuur en weet je, het is leuk, dus wat wil je nog meer?